2 filialen van Kentucky Fried Chicken zijn overvallen en dat er 4 kluizen weg zijn. Het gaat allemaal om een inbraak die vanochtend vroeg heeft plaatsgevonden. En dat gebeurde op 2 verschillende locaties van Kentucky Fried Chicken. Zoals gezegd zijn in totaal 4 kluizen met de omzet van het weekend meegenomen. Het gaat vermoedelijk om een vooraf geplande inbraak. Want de autoriteiten vermoeden dat de daders gebruik hebben gemaakt van materiaal dat enkele weken geleden werd gestolen bij de brandweer van Barber. Eerst gingen de criminelen naar de filiaal van Kentucky Fried Chicken in Brievengat. Daar wisten ze via het take-out raam naar binnen te komen. Met behulp van zwaar brandweermaterieel slaagden ze erin het raam open te krijgen. Vervolgens namen ze 2 kluizen mee en verlieten het pand via een achterdeur. Daarna begaf de groep zich naar Santa Maria, waarbij ze volgens dezelfde methode te werk gingen. Bij deze locatie kwamen ze echter via de voordeur naar binnen en ook hier werden 2 kluizen meegenomen. De politie heeft de zaak in onderzoek en het lijkt er inderdaad op dat het een zaak is die lang van tevoren werd voorbereid.